bij de tweede aflevering van Venray en Beweging. En we gaan meteen stappen en de armen meenemen. Vandaag gaan we werken aan de balans en de kracht. En stap stevig door, zodat het lichaam goed warm wordt. En thuis doen we natuurlijk weer allemaal mee. Oké, even stoppen. Dan gaan we nu de zijstap tik doen. Ja? Zijstap tik. Zijstap tik. Neem de armen ook een beetje mee. Dus gewoon met de voorvoet even de tik en meteen weer terugstappen. Zo meteen gaan we verder met een dubbele zijstap. Komt ie aan. Tip, tip, tik. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, tik. Zo zorgen we dat we lekker warm worden. Nog 4, 3, 2 en de laatste. Oké, en stap maar even weer door op de plaats. Proberen we de knieën iets hoger op te tillen. En probeer die armen ook mee te nemen. En stop maar. We gaan met de voeten breed staan. Ja. Daar ligt iets heel ver weg en daar ligt iets heel ver weg. Dus nu gaan we reiken met ons lichaam opzij. Rechts en links. Rechts en links. Vier, 3, 2 en de laatste. En stop. En weer even lekker stappen. Oké, zetten we de voeten breed. Gaan we heel even de schouders losdraaien naar achter. Dus strek de schouders goed op. Draai naar achter. Nu gaan we de armen breed doen. En vanuit het schoudergewricht gaan we korte, snelle bewegingen maken.
armen los. En optrekken en naar voren draaien. En doen jullie dat allemaal mee? En dan weer de armen breed. Ja, en de korte, snelle bewegingen. En laat de armen vallen en zwaai rustig met de armen om je lichaam. Schouders naar voren laten. Dus alleen de armen. En lekker los. Super mooi. Nou, dat was de warming-up. Ja, dan gaan we nu beginnen met kracht. We gaan de rechtervoet naar voren zetten. Ja, en we gaan de linkerkuit oprekken. Probeer de rug recht te houden door gewoon naar de overkant te kijken. Ja, en wisselen. Linkervoet naar voren. Dus dan gaan we de rechterkuit oprekken. En weer wisselen. De linkerkuit oprekken. En nog 1 keer wisselen. Oké. Als het nodig is, mag je de stoel erbij pakken. Kun je 1 hand opleggen. Nu gaan we de rechtervoet naar voren. Een grote pas. Ja, de linkerknie gaat naar onder. Dus de lunge. En nu gaan we veren. 1, 2, 3, 4, 5. En terugstappen. Links, grote pas. De rechterknie naar onder. En veren. 1, 2, 3, 4, 5. Rechts een grote pas. Linkerknie naar onder. 2, 3, 4, 5. En terugstappen. Links grote pas. Rechterknie naar onder. 1, 2, 3, 4, 5. En allebei de keer nog 1 keer. Rechtervoet naar voren. Hou die balans. 2, 3, 4, 5. En nog 1 keer de linker. 1, 2, 3, 4, 5. Super, hartstikke mooi. Goed voor de bovenbeenspieren. Belangrijk om die stevig te houden. Vallen voorkomen. Ja, je kunt de stoel vasthouden als je wil. Je gaat je rechtervoet optrekken. En je gaat het enkelgewricht losdraaien. Als je gewoon op 1 been blijft staan, hebben we het dubbele, het losdraaien en de balans. Je mag de stoel vasthouden, hè? En zet maar neer. Ik hou hem ook gewoon eventjes vast, zodat de mensen thuis ook zien dat het ook werkelijk zo is. Vaak 1 vinger erop leggen is voldoende. En zet maar neer. Heel mooi. Ja? Nu gaan we pompen. We gaan ons rechterbeen optrekken. Dus je kunt weer die stoel vast, rechterbeen optrekken. En je gaat pompen. Je onderbeen hangt gewoon eronder. Dus niet te veel naar voren, maar echt gewoon laag.
En stop. En de links. En pompen. Tussendoor proberen niet op de grond te zetten. Maar zorg als je per ongeluk de balans verliest, gewoon even tik je op de grond. En dan ga je weer verder. Even die balans zoeken. En stop. Heel mooi. Nou gaan we even verder met het bovenlichaam. Voeten breed. We maken een box. Ja? Oké. Gaan we lichtjes door de knieën. We houden de rug wel recht. Ja? En dan gaan we kruislinks, rechts en links uitstoten. Zo meteen gaan we 10 seconden even heel snel uitstoten. Dus ook links en rechts. En dan gaan we, kom maar, 10 keer. Even 10 seconden vasthouden. En even weer rustig. Tik. Krijgen we het lekker warm van. En even weer 10 seconden snel. En stop maar. Hartstikke mooi, ging het? Ah, super, mooi. Oké, ja, nu gaan we schuin naar boven met de handen. Schuin naar boven, zorg dat je rechterbeen één lijn is. En links. Dus die hak van de grond. Ja. Even vasthouden. Zijkant van je lichaam goed oprekken. Dus iets wat op de kast ligt waar we niet bij kunnen. Maar wat we wel heel graag willen hebben. Nooit op een stoel gaan staan. En lekker los. Oké, leggen we de rechterarm op de linkerschouder. En dan tegen de elleboog aan duwen, zodat je de hand verder over de rug hebt. Ik zeg altijd tegen de dames, we hebben jeuk midden op de rug. En wisselen. Dus de linkerhand op de rechterschouder, tegen de elleboog duwen. En wisselen. Ja, en ik 1 keer wissel. En lekker los die armen. Ja, nu gaan we de armen rustig rechts omlaag brengen. En links omlaag brengen. Rechts omlaag brengen. En links omlaag brengen. Je mag de knieën een klein knikje niet op slot zetten. Deze oefening kun je ook heel goed op de stoel. Oké, hartstikke mooi. Dan gaan we even de nekspieren losdraaien. Dus we gaan voorlangs, van de rechterschouder naar de linkerschouder. Alleen maar voorlangs. En voorlangs weer terug. Lekker ontspannen staan. Allemaal oefeningen die je ook op de stoel kunt doen.
En lekker los. Dat was het weer voor vandaag. Bedankt voor het meedoen en tot de volgende keer.